Vandaag, beste kijkers, gewoon voor bezoek bij Tila Hendricks op een boekel. En Tila is een vervent verzamelaarster van kwekkerten. Tila, het zit er al. Ja. Tila, fijn dat ze zit er zo in ons programma. Dankjewel. En ik heb het al gezegd, du spaars kwekkerten. Ja. Ik heb het fijn voor dich metgebracht. Ik heb toch heel lang voor moeten smeken en zaniken, maar ik heb het voor dich gewoon gekregen. Moest toen eens kijken wat daar aankomt. Ja, dat zal ik op zijn. Hier is er dan, een echte Boekense kwekker. Ja. Helemaal voor dich, Tila. Ja, maar zonne, dat meende ik toch niet? Wat? Dat is mich veel te duur, dat zoekt mich. Veel te veel. Ik te Ja, veel doe drinken. je. Met deze dag zoest toen ik niet zat. En trouwens, ik wil ook niet bij tegen de kast. Ik kijk bloeden in de glazen kast. Ik wil springen, ik wil gek doen. Kijk ze tegen mij. Ja. Ik heb een andere kwekker. Ja, Tila, ik heb het toch anders goed gemend. Maar wat spaart je dan wel? Ik spaar me die beeldjes. Beeldjes? Ja, de beeldjeskwekkers, die grote en kleine. Ik spaar meer dan wie dit hier. Weet je wat hier staat? Dat is veel fijner. Zo. Nou, even lekker weer aan het koffie, die kan er wel in, hè? Ja, die Oeh, smaakt ja. goed nu, ja. Maar, ja, ik kom toch wel terug op die kwekkert, hè? Ja. Maar echte beeldjes spaart je, hè? Maar wat moet je me toch even bij voorstellen? Alleen beeldjes, want beeldjes zijn van steen. Ja, die zijn van steen, maar ja, ik weet niet. De ene keer is het zo opgekomen. Vorige interesseerde mich dat niet zo heel veel. Maar toen heb ik toen in zo'n kwekkert met die bloemen in. Heb ik toen van Aad Prensen gekregen. Deze? Ja, deze. Ja. Hij was 24 jaar de zaak en 24 jaar getrouwd. En toen kregen we zo'n kwekkert aangeboden en toen is het langzamerhand begonnen. Ja. Maar wist chauffeur, ja, dat niet, dat die er horen. Ja, ik wist dat wel, maar nee, ik weet het, toen interesseerde me ten ene niet zo. Ja, ja. Omdat ze was er niet zo zeer bij betrokken. Dat altijd maar moeten, ja, altijd bevat. Ja, die moet Die werken. glazen vol maken. Ja. Ja, zo is het gekomen. Dus dat is de nut ertoe, Ja, dat eigenlijk. is eigenlijk een nut ertoe, Ja, dat is ja. aanwerk gemaakt. En dan heb ik door van met Gran Canaria, heb ik van mijn dochter getraind. Is toen op vakantie geweest. Deze? Ja, die. Ah, dat is een steen. Waar ga je maar Ja, zelf een vast? steen, ja. Ja, dat is heel geen anders zelfs. Ja, maar die komen ook van wiet, hè? Ja, die komen van niet. Ja, ja. Ja. Maar zijn er ook van hier op de buurt? Ja, ik neem aan dat ze die in Roemenië of in Zwaan in de winkel ook kunnen Ja, die kent ze ook. In Zwaan hebben ze nog nergens. Maar die moeten niet zoveel van kwekkers hebben, geloof ik, hè? Nee, die ga je er niet zo van. Nee. Tila, we hebben het eigenlijk krans in het begin al gehad. Boekel staat eigenlijk bekend om de carnavalvereniging de Kwekker te hebben. Boeken zijn allemaal Kwekker te hebben. Ja. En ja, een gastje geleden, toen is er met u gebeurd, hè, via de vereniging, of niet? Ja. Ja? Wat is er dan gebeurd? Ja, daar wist ik totaal niets vanaf. En riepen ze mich naar voren. Moeten ze op de stoel gaan staan. En toen hebben ze mich beschaamvrouwen gemaakt van Aad de Prensen. Alsjeblieft. Van de Kwekkerte. Van het Wijkertje. Ja. Ja, ik wist niet waar ik over kwam. Dat was eigenlijk een Het verrassing. was echt een verrassing. Ik wist er totaal niets van. En dan heb je een heel veel medaille nu. Ja, daar heb ik toen een medaille daarvoor gekregen. Er staat, beschaamvrouw staat erop. Ja, maar dat is ook eigenlijk een Kwekkerte is ook anders nooit in een verzameling hebben gekregen natuurlijk. Nee, nooit. Dus dat is eigenlijk een Dat is bronzen. echt, ja, echt een apart. Maar dat moet ik ook alleen maar naar de 11e dagen. Ja, dan moet je Naar de 11e van de 11e tot als woensdag. Tot als woensdag mogen ze dan dragen. En dan lever ik er wel in. Nee, dan moet je zelf vrij. Oh. Dan had je een fijn boven. Aan de moer. En
En weet je toen, ja, wie dat gebeurd is, toen is het eigenlijk echt losgekomen met de Toen is het kwekkertje. met Twitter losgekomen, ja. Ja. Drie verschillende Twitters. Toen ging iedereen denken van, goh, Tila spart kwekkertje. Ja, ja. En toen kwamen ze ook. En toen kwamen ze ook, ja. Maar het heet dat je dan beschermvrouw zit, het heeft ook nog een leuke anekdote erbij van als er een prins aftreedt, dan moeten ze aan een beschermvrouw denken, hè. Ja, dat denken ze dan ook aan, ja. Ja? En dat doen ze op een leuke manier, heb ik me laten vertellen, hè. Als een aftreut heeft een bepaalde kwek, dat is dan speciaal voor de kastelein, zou ik maar zeggen. Die krijgen dan extra schat. En dus bijvoorbeeld, dit is toevallig van mijn zoon, dat is kwekkertje Ben. Dan pak hem maar even. En dat is weer de Heimborg. Ja. Dus daarom is dat de borg met de piel. Ja, ja. En de roos. En dan de taart, de roos Ja. waar erop moet zitten. Ja, en het wekker omdat er een wekker is. En dan staat hier dan erop van bedankt, Prins Ben de Eerste van 1994. Maar dan heb je genoeg waar het leuk in hangt, want dit is natuurlijk nergens te koop. Nee, nergens, dat er zelf alles gemaakt. Dat is nergens te koop, dat is eenmalig. Dat is prachtig. Ja. En zo heb je er nog meer. En zo heb ik er nog meer, dat heb ik bijvoorbeeld deze. Dat is van Ben de Tweede, Ben Dekkers. Ben Dekkers. Dat heb ik daarvan gekregen, dat is A-shit, zou ik maar zeggen. Ja. Maar Tila, er is ene prins, daar heb je heel veel waarde aan, hè. En die heb ik ook het fijnst gegeven toen. En dat willen we toch eens even zien. Ja, dat is deze dan. Daar ben je echt groot op, de feestje. Die zwarte kwekkert. Geweldig kwekkert en ja, er zal van Rusland afkomen. Ja. En van wie heb je die gekregen? Van Ton Zonnemans. Dat is fijn. Ja, dit is geen grote, maar dat maakt eigenlijk ook niks uit, hè. Nee, het hoeft inderdaad niet groot te zijn. Want je hebt meer een klein kwekkert in de verzameling. Ik zie er hier nog een paar liggen, dit hè. Dat zijn manchetknijp. Manchetknipjes. Ja. Het zijn twee, en dit is een dasspeld. Ja, maar ook omdat het klein is het ook net zo goed leuk, hè. Net zo fijn, ja, vind ik geweldig. Vind ik wel. En dan heb ze met deze, vind ik. Ja, dat zijn de kroonjuwelen, hè. Ja, dat is die gooien met ja. Oeh, ja. diamantjes. Prachtig. Die heb je al van de barones van Hillerode, of niet? Ja, die heb ik daarvan. Ja? Nee, dat zal toch wel niet, hè? Nee, zo leuk is die toch niet. Nee, maar zo tezamen in de winkel, dat ik eens naar de stad ga. Dan loop ik altijd naar de winkels en eerst wat ik doe, kijken of daar kwekker te liggen. Ja, je gaat eerst naar stad verkwekkerd en dan pas voor de zak. Ja. Ja. Oh, goed, gelijk. Ja, vind ik ook. Dat is mooi. Ja, vind ik. En hier, Tila, hier zie ik er nog één stoor. Ja. En dat is... Oh, Mooi zwaar. dat is waar. Dat is een asbak met een kwekker erop. Ja. Die heb ik ook van de prins gekregen. Die heb ik vorig jaar bij Frans de Eerste. Ja. Prins Frans de Eerste. Aftrooi. Heb ik die als aandenken gekregen. Ik zie hier ook een beetje een komische kikker staan. Ja, dit dat vind ik, ja, dat Jurgen had. Dat heb ik van mijn kleinkind, van Danny. Oh, dat is leuk. Dat heb ik die gekregen met de verjaardag. Ja. En ik kwam er zo groot met naar binnen en dat Ja, vond dat ik is leuk. prachtig. De eerste dag sleep ik er zelf steeds met. Ik zit met standen van kapot, hè. Ja, dat is leuk. Ja, die weten altijd wat ze oma kunnen kopen in dit geval. Ja, hè. ja, ik vind Ja. dat zo. Maar ik zie ze ook Dat is, hier zie ik nog het Ja, dat is een Odette, dat Ja. is, prachtig. ja, dat is echt een kwekkerd Kers. orkest, maar ja, die kwekken. Ja. Ja, daar zullen we maar niet aan zitten. Nee, laat hem maar horen, met die spektakel vast, Ja. ja, als ze maar doof van. Ook fijn. En
en ze zijn in allerlei doeleinden. Ik heb plussen gezien voor in de box. Ja, ik heb zelfs groenten gezien voor voet in de hoofd. Ja, die staan nu natuurlijk binnen, want ja, het is geen lolletje om nu plekken te zien. Nee, dat is niet... Ik heb ze al gezien, daar heb je een fonteintje van. Ook het geweldig. Ja. Ik heb hier het gezien, ja, dat het is een kwekker meer. Een zaklamp. Een zaklamp, ja. Het geeft toch niet? Ja, nee, maar... Heb je last van ongeziever? Geen probleem. Ja, en een vlegenmepper. Ja. Wie het gaat je eigenlijk met het verzamelen van kwekkerten? Ja, dat komt volgens mij geen eind aan. Op deze manier niet. Het gaat echt heel wijd. Alles hoe maar enigszins een kwekkert opsteekt, een serieus beeldje of een humorbeeld zou ik dat maar zeggen, heb je een verzameling. Ja. Dan kan ik met name over de jeugdige kiekers, die kennen maar één kwekker. Dat is de van Sesamstraat, Ja. Maar die heb je niet. Daar heb ik, ja, volgens mij ook. Heb je die wel? Zo'n kleine, of niet, dat kleine. Laat hem zien. Dat is kieken. Kijk dan. Bijvoorbeeld CSR, hè? Ja, had het ook niet moeten vragen eigenlijk. Hè. Maar, weet je wat we doen? We lopen eens door de verzameling heen, want er zijn volgens mij zoveel goede exemplaren bij. Ja, dat is goed, ja. Het ziet er prachtig uit, zeg. En een hoop. En alle formaten en alle standjes staan, zie je. Waarom ik net opvalt, ik zit al heel lang op de leunen, maar ik heb zelfs een tafellaken in kwekkertenmodel. Dat geeft het toch niet? Ja, dat geeft het wel. Dat is extra gemaakt vanwege als er een nieuwe prins is. Ja. Is dat prins in weer. Dat doen veel met aardprinsen eigenlijk, die organiseren het een beetje. Ja. En dan hebben we daar speciaal dat laken van laten maken. En dan krijgt hij dan zijn eten, zijn diner. Ja. Dus dat komt daar hier met de zeep. Ja. Soep en die groenten. En dan krijgt hij dan ook zijn zeemelap om. De prinsen dat de zeemelap steekt op. Vanwege dit knooien. Ja, inderdaad. Ja. Dubbel is dat laten gemaakt en dubbel. En dan staat alles erom en her. Ja. En dan moet hij gewoon je mensen moeten maar zien, dan kan je dat Och. de net terug. Dus hier staat eigenlijk, met de carnaval staat eigenlijk alles hier boekel in het teken van de In het kwekker. teken van de kwekker. Ja, maar als woensdag
dan is het gedaan. Dan heet de knoop om en dan zijn alle kwekkerten van de baan af, Ja. maar alleen de jeugd niet. Nee, dan s'avonds dan nog, zijn we dan allemaal bijeen. En dan is er dan nog hier een cella. Oh ja, ja. En dan hebben we dan nog op de trap, er staat nog zo'n deksel met de kwekkert op. Ja. En die heet dan 11 minuten over 11, werd er dan omgewisseld. Giet er dan vanavond en komt dan de deksel erop met de biljartballen erop. Oh. En dan is het afgelopen. Dan is het echt afgelopen. Maar ja, alleen met de carnaval. Ja, alleen maar met jeugd niet. Nee, met mis, nee, dus... Je gaat nog lang door. Dat hoop ik. Ja. Ja, ja. En je kent nog het kwekkertje gebroken. Ja, dat is genoeg. Nou, dan mogen ze vragen aan de mensen, daar zitten ze. Vraag het maar. Als je nog kwekkert hebt of over hebt of mis wilt scherven, dan heel zeer. Ik kan ze allemaal gebruiken. Veel wachten gespannen af. Je kunt reageren op dit programma als je het hebt. Telefoonnummer kunt je hieronder in beeld. En dan kijken we wel hoe we Tila blij mee kunnen maken. Dit was het weer voor deze maand. De volgende maand dan zijn we er ook weer met een nieuwe verzameling. En wie weet, misschien is het dan wel bij u langs de deur. Rondje carnaval, waarvoor op een boekel bij Tila Hendricks. En Tila, je weet het nog wel, spaart kwekkerten. Tila is hier vandaag in de studio. Tila, van harte welkom. Hallo. En als ik zo over die tafel heen kijk, dan hoef ik eigenlijk niet te vragen wie er gegangen is. Nee, het is super gegangen. Dat zie je niet. Ja, dus na die uitzending is er heel goed binnengekomen, ja. Ja, gelukkig wel hè. Ja, gelukkig wel. We zullen we ons even overheen wandelen, want ik zie er van alles bij staan. Ik zie daar een hele grote plastic staan. Ja, die... Nee, ja, dat is op zich een mooie. Ja, dit is een hele nette, zo van plastic. Maar Ja. die heb ik van Sjaak van Meuter gekregen. Aha, en een boekelaar. Ja, in de boekelaar. Dat vond ik dat prachtig. Dat ging de uitstellinghoes halen. Ik heb een schoon van die set. Dat ik heb wel niet benieuwd. En ik kan nog kijken. Wat zijn er al hoe het vind je? Ja. Ja, zo'n kwekkers hebben toe, dat is al een pracht, maar ook gewoon nog af te staan. Dat is geweldig, ja. hè? Dat vind ik ook, ja. Ja, ik zie er hier nog een paar fijne staan. Ik zie hier een prachtige staan, een zilveren. Oh, die, ja, dat vind ik ook een chique. Daar heb ik van, ja, ik zeg altijd juffrouw Sibbe. Die is mevrouw Schouwenberg is dat eigenlijk. Oh, ja. Ik ben vorig jaar kleuterleidster op de boeken. En daar heb ik daarvan gekregen. Het is echt speciaal voor mij iets erin gebracht. Oh, wat fijn. En ja, ik vind het ook leuk. En dat is een lepelputje, of wat is het? Nee, het is eigenlijk een asbak. Een asbak? Ja, maar daar komt geen as in, dat weet ik heel Nee, zeker. daar komt nooit geen as in. Ja. Nooit van zijn leven. Prachtig. Ja. Ik zie een doornigheid liggen. Oh, die, ja. Dat hoort toch zeker niet in uw verzameling toe, zo verhaal? Nee, maar ja, dat zit zo'n kleintje in een Sjaak van Zeus. Maar dat is ook geen echte, hè? Nee, dat kan ze opbellen, dat is een snoepje. Maar dat bracht een beetje wonder geweldig. Ze zat er een van, ja, dat er ook een kwekker voor mij had de uitzending gezien. Ja, maar... Geweldig. Ja, maar dat vergeet toch? Dat vergeet je, dat blijft me doen. Maar die komt in het kastje voor de kleintje niet aan mogen, hè? Nee, dat komt erin. Want dan is het er weg. Ja, dan is het weg. Dat is jammer. Ik zie hier nog het fijn staan. Jo, prachtig zeg het. Dat is ook een chic dingetje. Ja? Dat heb ik van mijn kleinkind. Dat is een dochter van mijn zoon, Frank. Dat heb ik met de verjaardag gekregen. Oh, fijn. En dat vond ik toch wel prachtig, ja. Dat kwam het toch zo fijn met naar binnen gelopen. En ja, fijn bloempjes erop. En de bloemen hoort het erop. Ja, maar als de bloempjes goed gebloeid zijn, dan de kwekker, dat potje blijft bij jou. Ja, dat blijft bij jou. Dan regen het nu eens maar weg. Ja, dat blijft bij mij. Ja. Ik kan ze nog altijd schrijven, zo zetten. Oh, het fijn. Maar wat mij wel opvalt, Tila, en
Ja, ze komen allemaal van de boekenlaaf, hè? Allemaal Ja, daar van hebben we de het in de film al over gehad van. Ja. Ja, van Zwamen hoeven we niets te verwachten, want die hebben niet zo dik op met de kwekkerte. Dus ja, dat hadden we eigenlijk al verwacht, ja. Ja. Ja, maar dan hebben ze toch wel vergeten. Want, Wat we hebben ons vergeten? ja, want in Zwamen hebben ze toch wel degelijk kwekkerte. Want die heb ik van Jan van naar boven gekregen. Oh, En daar zegt er niet bij, ja, in Zwamen is ook kwekkerte. en daar komt deze vanaf. Ja, die komt eerst vanaf. Moest niet menen dat de boeken alleen maar kwekkerte is. Nou, dan heeft hij in Zwamen gaat er verantwoorden. Ja, dat denk ik Goh. ook. Ja. Maar het is wel een prachtige geworden. Ja, ik vind het Ja. wel een chic ding. Ja. Ook een exemplaar om trots op te zijn Ja, natuurlijk. Hè. ja. Trouwens, ik neem aan dat je op alle exemplaren wel Op behoorlijk alle, trots ja, bent. ja, ik vind het geweldig, ja. Ja. Ik zou je denk ik nog niet eens verwachten op die vaarleidje. Nee, Nee. dat heeft goed gegaan, dat Ja, zie het ik is wel. heel goed gegaan. Je bent er tevreden mens. Echt tevreden, ja. Fijn, nou, dat duidt ons ook goed. Ja. Tila, ik vind het heel fijn dat je met hebben willen doen aan ons programma. En ik wens je nog heel veel plezier en succes met die kwekkertenverzameling. Ja, het zal wel lukken, ja. Goed zo. Dankjewel. Je ziet het, dames en heren, jongens en meisjes. We hebben weer een tevreden klant in ons programma. Is dit voor u nu een reden om te zeggen, daar wil ik ook eens mee doen? Dat kan, maar wel niet meer dit jaar, want we